Lied Internationaal is het alternatieve Europees Songfestival. De deelnemers zongen alle jaar in haar eigen minderheidstaal. Friesland begon deze traditie in 2002 als een spin-off van het Frieske Songfestival Lied. Om muzikale, maar ook om cultuurpolitieke redenen. Want de minderheidstalen staan overal onder druk. In december 2012 weer de 9e editie van Lied Internationaal in Gijón in Asturië. Hier in het noorden van Spanje wordt Asturisch prutsen, toch een minderheid. Hola, buenos días, señor. Tengo una pregunta. Una pregunta. ¿Hablas asturiana? Asturiano, sí. Sí. Sí, claro, de siempre. Gijón is wies met het festival, want het Asturisch had net dezelfde status als het Baskisch en het Catalaans en kind dus wel wat aandacht beroeken. El NIT. Lied. No, ¿por dónde lo ponen? ¿La ponen en la televisión española? ¿O no? ¿Lo ponen en televisión española? Televisie RTPA. RTPA, la Asturiana. Friesland waart het hier vertegenwoordigd door de winnaars van het Frieske lied, de band Ildau. Ladies and gentlemen. Graag stellen we de rispingen van deze editie nog eens in zijn geheel aan je voor. Esta noche, en este Teatro de la Laboral Decisión, vamos a escuchar las composiciones We will hear composition for 11 representative in as many languages. en bretón, catalán, corso, gaélico-escocés, Scottish Gaelic, Frisian, Low Saxon, Friulian, Sami. uzmurtu, vasco y, como non, nasturiano. Het Corsicaans is een Romaanse taal en werd sprutsen op Corsica en Noord-Sardinië. In de jaren 80 werd de taal erkend al in Frankrijk en werd zowel op de basisscholen als het voortzetonderwijs opname in het programma. Doppeltjena wil de authentieke Corsicaanse liedtraditie in ere houden, maar ook verder ontwikkelen. Het Baskisch had geen overeenkomst met hokker andere taal dan ik. Het wordt zien als de oudste West-Europese taal. 850.000 mensen in Spaans en Frans-Baskeland spreken het. In Spanje is het Baskisch officieel erkend en het had een wettelijke status. En het gaat goed met de taal. Literatuur, muziek, kranten, onderwijs, tv en wel 30 radiostations in het Baskisch dragen daarom bij. Encore is een hardrock-formatie met melodische invloeden.
Usaindu zaitzak eta nasta usaindu. Hemen zauden nire senak esnatuz. Bihurri aurpegi horrek zaratzen zaitu. Eskutik oratu egan egin dezagun. Arropak erantzi musurik musu. Biluzik gaudela aztandu nazazu. Zure hortik esiloa zen ganazien jabean hauzu. Maite zaitu. Muchas gracias, Sison. Encorajarregatik. Net volle mensen zullen weten dat op Sardinië een variant van het Catalaans sprutsen wordt. Het eiland ligt tussen Italië en Spanje in. Het Catalaans van Alghero is net een grote taal, maar het wordt nou wel erkend als een minderheidstaal door de Italiaanse wet. Claudio Crabuzza en Claudio Gabriel Sanna gaan uit van de muzikale roots van Sardinië, maar mengen daarin ook oren mediterrane stilen en jazz. Ara che sei incagliats, che se mampeu a un aposento, sei incagliats senza sel, ara che es quasi inverno. Che stiamo a mobras, senza mirare, siamo una macchina senza rora, siamo un tancat senza oveglia, siamo un hotel de poca streglia, Siamo una figlia, siamo un ambat, siamo una scolgia mal frutto e mangiare, siamo arrestati senza sel, ara che sto ti bel, ara che es quasi inverno. no diguis a res, no diguis a res, no diguis a res. Ara che sem perduts, che non saben més lu che fer, s'aguzza la marina senza tabacco e senza bar. Ara che vols parlare non raccontas la tua lingua, Ara che non raccolta squadra llengua duri da spalare. ara che sei entrat, che sei uscit de la nitara, Ara che m'has jugat, che m'has perdut per poca monera. ara che sto ti brut, che la ciutat està spagara, ara che sventi fred, che siamo al llit senza frassara, ara che és quasi invern, ara che és quasi invern, stringi més fort, stringi més fort, stringi més fort. Het Schots-Gaelic, de Keltische taal van de Schotten, onderscheidt hem van het Gaelic dat in Ierland sprutsen wordt. Pas in 2005 is de taal officieel erkend door de Britse wet. De taal wordt op scholen onderwijst. BBC Alba stuurt uit in het Schots-Gaelic en er binnen kranten en radiostations in deze tweede officiële taal van Schotland. Brian O'Hydra is een bekende Schotse performer. Brian is een passioneerd vaarvechter van het Schots-Gaelic en de cultuur. A feine dol man goers, gel bin jou sa balla just a just. Vroeg ein boch gemoren, streer falle von je land de sherry. Feine dol man goers, gel bin jou sa balla just a just. Vroeg ein boch gemoren, streer falle von je land de sherry.
Según solas, manım fan, şirksız. Balle hunne balle vår, soben hos kun, kanske lör. I ett skönjon och i ett hoppfaun, för det som är pointjen är fine. Balle hunne balle vår, soben hos kun, kanske lör. I ett skönjon och i ett hoppfaun, för det som är pointjen är fine. Om och frihet raun, según solas, manım fan, De Oudmoertiske Republiek leidt in de Russische Oeral en het Oudmoertisk is naast het Russisch de officiële taal. Zo'n 1 miljoen mensen spreken het. In het begin van de 20e eeuw kwam de literatuur in deze taal te bloei. Maar op de middelbare scholen werd de taal nog altijd net onderwezen. Er zijn kranten, radio- en tv-programma's in het Oudmoertisk. Maar toch stiet de taal bot onder druk. IB en Fjouwer CP stiet voor Ivan Beloslutsev en de Fjouwer Kreze jongens. Ze hadden goed 5000 kilometer in een busje rijden voor oor om mee te doen aan Lied Internationaal. Thank you, gracias. Het Asturisch is een van de Romaanse talen die in Asturië sprutsen wordt. In de middeleeuwen wie het taalgebied volle grutter, hielendal tot aan de Portugese grens. Vanaf de 15e eeuw werd het Spaans de officiële taal. Ik opbleef de meerderheid Asturisch praten. Joetendij is dat minder dan een kwart van de bevolking, zo'n 250.000 mensen. De taal wordt beschermd door de wet, maar had net die officiële status als bijgelijks het Baskisch of het Catalaans. En dat blijft een groot punt van strijd. Mirando al Duero, si vas a mirando al Duero, no vuelvas en sin pañuelo. ¡Dai, María! De Asturiana Mining Company, traditionele Asturische, Keltische doensritmes en liederen, verbindt met rockmuziek, folk en jazz. Es pichuga de bachota, tan el medio
racciolata nel medio della mar della Llublina, della mar della Llublina, nel nido la soledad. Sigue la estrecha del norte que Talavera al Cadiechu, sigue la estrecha del norte que Talavera al Cadiechu, donde los clavos de Cristo, donde los clavos de Cristo salieron del madero. Y anda. En de Asturiana Mining Company wint met haar optreden in eigen huis de publieksprijs. Ildau is neemt naar de twee jongeressen van de band die allebei de Ildau hieten. Ze screunen een lied, vormen een band en wonnen in 2012 het Frieske Jongfestival. Neer ben ik alleen, Els altijd bij mij. Delen mooie tienen door, strelend op de zijde. Dikke trippen trok mij hinnen, hoe streamen van verdriet. Neer de wien niet meer recht, neer delen mooi het paard van mij. Het brengt mij op verkeerde waai, de wien neemt mij mooi. Viel de warmte om daar hinnen. Dit wetter en wien het gevecht net te winnen. Verbrand die zwaargen en volg je het jacht. Het vuur zal altijd branden. Nee, in een vrije val, de groen zwier onder mijn voeten. Behoort je mij even en het ierde brecht. Viel het net woordje, maar dreven dan hoe alles wat wordt. Liet hij mooi vieren, liet hij voortblazen, liet hij vallen, vallen, vallen van de wilde warmte op mij binnen. Dit wetter en wien het gevecht net binnen. Verbrand die zwaargen en volg je door. Het vuur zal altijd branden. Het Friulis wordt sprutsen in het noordesten van Italië. De literaire traditie begon daar in de 14e eeuw. Nu binnen er zo'n 100.000 mensen die de taal spreken. In 1999 is de taal officieel erkend in Italië. Onderwijs, kranten, radio en tv helpen daarbij. Mai, mai, tu ti stessi in tutto così. Mai, mai, dis la verità. Dai, dai, una luce impiara sui Heims, su che l'uomo che tu devi di sei, what too long, che non val più in noi. Grazie.
De taal van de Sami is een sammeling van verschillende varianten in de regio Noord-Noorwegen, Zweden, Finland en Rusland. In totaal binnen er nog maar zo'n 35.000 mensen die de taal spreken. Noorwegen, Zweden en Finland erkennen de taal en promoten het onderwijs in het Sami. Inger Caroline Gaup is nog maar sontjenier, maar haar ster is als een komeet omheen gesketten toen ze in 2011 het Sami Songfestival won. Het Platduits is nog maar zo'n kwart erkend als taal in Noordwest-Duitsland. Van de 450.000 mensen die er wenjen, broekt lieker nog de helft het Platduits. De ministeren die emigreerden naar Paraguay, Mexico, de VS en Rusland spreken ik nog altijd een variant van het Platduits. Voodoo Electric is thuis in verschillende stilen. Ska, rock, jazz, soul, psychedelic, ze binnen net voor een god te vangen. Klop ik niet vol in het gemüt, zo lang ben ik zo Frankreich, klop ik midden in het gemüt. Bolletjes zoet in slikkenbuur, klop ik niet vol in het gemüt, zo lang ben ik zo Frankreich, klop ik midden in het gemüt. Ik weet, du weet, wie weet dat du weet dat is. Ik weet, du weet, wie weet dat du weet dat is. Señores, el ganador de este Festival Lied Internacional Asturias 2012 ye Leeuwen. Het Bretons wordt nog sprutsen in West-Brittannië. De laatste 50 jaar is het tal broekers van de taal verminderen van 1 miljoen naar zo'n 200.000. In 2010 werd het Instituut voor het Bretons oprichten dat ervoor zorgt dat de taal in het publieke domein te jaren blijft op radio en tv. Ik gees de glawa, dien dan da lua. Les on parcourubeu, quant meus de wellet, peplam, tamatam, chilau, chuchumuchu.
Les Ampaculuben. Juan's Möster tritt an. Adadags. Epas. Juasa, juas. Les Ampaculuben. Pepe Zabate. Diondau. Truse Tau. Ma breizat brau. Chilau, chuchu muchu, etre krochen a krochen, les Ampaculuben machli. Chilau, chuchu muchu, ta treta. Maar please.